Welkom STEENBOK, it is the month van Maart and we gaan even kijken. The month of March, conflicts thuis op de workfloor met een Leo en een Leo en een Ram, oké? Dus pas hier op STEENBOK. Blijf uit de weg, het is niet jouw probleem. The energy van de veer van Bochel is the moon in crave. The moon in crave. En heel veel mensen gaan nou recognize hoe een crave of pocket vol ze zak van andere mensen geld. Oké, het is zo, het says jullie STEENBOK kunnen nu achterkomen wat een crave heeft gedaan. Nou, deze geheim is dat de crave en de stier kunnen mastermind some sort of a plan. Misschien this is a couple. For some of you that have a doctor that is a fish, grave or scorpion, deze person is in some sort of a legalities problema surrounding legalities for deze jonge dame. Sommige van jullie kunnen have some sort of a problema waar je dochter en haar partner of je zoon en haar partner de relatie is een beetje toxicity. Als we kijken de eerste week, je gaat iets loslaten. Ik ken je los een family is issue op. Je los family emotie op. Je los een situatie op. Nou, als we bekijken de energie van jullie dames gaat even achterkomen wat een weeskal en een stier heeft gedaan. En de problemen nou voor een weeskal en een stier, omdat deze mensen zijn vrienden en kennis. Het hoeft niet een weeskal aan een stier. Maar sommige van jullie komen achter dat je vrienden had je in je rug gestoken. Oké? En deze vrienden en mensen is zeer deceptive. Zeer deceptive. Oké? Dus vrienden en kennis probeer je de boosheid bij jou. En het is zo, het says, sorry, ik moet hier niet, dit is niet voor mij, oké? Dus sommige van jullie gaat los weglopen van de conflicts in deze maand. En de conflicts hebben mee te maken, vrienden en kennis, dat mirror of create chaos, oké? Dan zien wij die energie van de mastermind van it is a new start. In de tweede week, moeilijkheid, conflicts over geld. Oké, de geheim van een weeskal is now out. Oké, so de moon in weeskal oplevert heel veel geheim over geld, conflicts. Is in the house over some sort of a contractual overeenkomst. Dat is boven water gekomen. Je zit dingen op te lossen. Dat soort van situatie. Moeilijkheden. En de moeilijkheden hebben mee te maken met misschien problematische situatie thuis. Of op de workfloor. Instability. Thuis of op de workfloor. Als je bent in een relatie met een ram. Dus een ram en hun family kunnen brengen heel veel instability in your world. En je laat deze persoon los. Is zo, het says, ik heb deze relatie behind. Ik heb jullie losgelaten uit mijn leven. Hier wil ik dit niet meer. Oké, dus het is een family. Dus is je schoonfamily of als je bent in relatie met iemand, dan je los een situatie dat je verlost een family van jou, oké? Heel veel instability als je bent in een relatie met een vis, kreeft of scorpion. Deze persoon heeft creëert heel veel moeilijkheden, heel veel moeilijke situaties voor jullie. Waar nou je recognize dat deze persoon moet verlossen. Je moet ze af van jou. Je moet nu snappen dat deze persoon creëert chaos, conflicts, moeilijkheden. Die stapel dingen op en
create a maze out of it. En jullie gaan nou recognize, het is tijd om deze persoon los te laten. Oké? Sommigen van jullie, je krijgt goed nieuws om te horen, omdat het is zoiets als geld moet naar jou uitbetaald worden, naar jou. Maar het was achter vastgehouden. En wat is de reden daarvoor? En daar is waar de conflict komt op, omdat iemand probeert aan iemand anders te geven. En dames en heren, als je weet, de oneerlijkheid dat mensen doet. Ik snap niet hoe mensen slapen 's nachts. Omdat, ja, als je een andere persoon onheerlijkheid doet, hoe kan je slapen? Het is zoiets als, het is normaal en gewoonte, nee. Voor mij, ja, weet je, ik ben zo iemand, als ik jou gekwetst, ik ga zeggen, hey, ik heb, dat was niet de bedoeling. Soms dingen komen uit, maar ik wil je niet per se staan en kwets iemand, maar soms dingen gewoon vlucht uit mensen. Sommige mensen, especially mensen dat werken met de onbewustheid en de bewustheid en de onderbewustheid. Mensen die zijn echt, met een hoge EQ, die flip altijd dingen uit. Omdat voor hun, er is zoiets als die frequentie op een higher frequency, de mental status is zeer hoog, oké? Dus mensen met extreme high IQ, die zijn gewoon ploeps alles uit, oké? Extreme, oké? Voor some mensen die gaan zeggen, ja, maar deze persoon is dom, maar dom voor de planetarian system, maar niet voor from waar ze vandaan kwam. En als je recognize, heel veel mensen die is rijk geworden, is niet door te study, is dat die hebben gewoon slimme ideeën. En met de slimme ideeën, die pull alles af. En dat is het, weet je. Sommige mensen zijn zo opgeleid en het gaat over de frequentie dat je verdraagt voor jezelf, oké? Iedereen verdraagt zijn eigen frequentie, oké? Dus als je komt in de toekomst, je kunt naar de synchronistic symfonie van jezelf even gaan luisteren naar. En dan jullie gaan recognize, omdat dat komt binnenkort, dat je kan echt de symfonie van jezelf om te naluisteren. En dan je krijgt om te horen je eigen symfonie. En ik denk dat dat is best wel goed. Er is zoveel uitvinding dat zit nou uit te komen. Dus conflicts, instability op de workfloor, instability thuis. Maar het is dat een oplossing moet komen, oké? Dus wanneer daar is instability around jou, is dat de universe recognize dat, hey, Steenbok, je zit hier te lang hier aan. Je zit hier te analyse een situatie dat je moet gewoon loslaten. Omdat nieuwe kansen, nieuwe tijdslijn wordt geholpen voor jou, oké? Liefde in this maand, het is over zelfliefde. Oké, het is een maand waar iedereen moet een stuk van zelfliefde. De eerste 2 weken is zeer emotional, maar good news komt op het eind van de eerste week. Tweede week beoordelen, but is positief en dat heeft mee te maken met je werk. Zeer positieve plaats om beoordelen oprecht te zijn. Dat betekent dat mensen gaan echt jou zeggen dat bedankt hè. Dat soort of ding. Conflicts that was there. Conflicts that is surrounded door een tweeling. Dit komt tot een eind, oké? Je geld zit in de huis van
huis. Dus misschien ga je een huis verkopen, misschien ga je even aan de andere een uitbetaling te krijgen, omdat mensen recognize dat twee personen could create some sort of a chaos, twee personen. And now, this chaos, this issue, de situatie gaat nou tot een eind komen, oké? Dus dat soort van situatie dat zit hier. Dus als we bekijken, sommige van jullie laat los een ram in de familie. Je bent zoiets als, je doet altijd moeilijk. Hier heb ik geen zin in. Ik heb een ram family. Je kan connect met de familie. Maar je bevrijdt een family vanuit een situatie. Moeilijkheid met geld komt tot een eind. En dat is zeer positief. De geheim van de stier komt even boven water. Dus daar is de stier. En het is een situatie, als je bent in een relatie met de stier. Deze stier kunnen some sort of affair met een crave of een scorpion. Oké, en het komt boven water. Dus als je bent, ik ken iemand dat heeft twee personen. Oké, dus wees voorzichtig. This energy kan ook een jong STEENBOK man dat heeft multiple relatie. Het komt best wel uit in this timeline. Moeilijkheid met je omgeving, moeilijkheid met iets met social media, moeilijkheid met een tweeling komt tot een eind. Laat maar los. Loslaten, oké? Een tweeling uit jullie gebroken heel veel conflict in situatie. Loslaten. En hier wat komt terug is de 10, de 6, 9 van Pentacles. Dus dat betekent, en ik zie 9, maar daar is een 10 van Pentacles. Oh, dit is de eerste keer heb ik dat gezien. Dus hier is 210, maar is actually een 9. Oké, dus weet je, this is like illusie. Dus je hebt, de grote Pentacles is daarachter. Dat is 10, dames en heren. Dus het is de 10 van Pentacles. En this is zeer positief, omdat een crave, geheim, is nou boven water gekomen. Een stier heeft zijn rug gedraaid aan deze persoon. Dus het is een situatie dat sommige van jullie hebben een relatie met een vis, kreef of scorpion. En deze relatie, whether it's u of je kinderen of zo, daar is geheim over een verkeer dat iemand heeft en het komt uit. Good news, in de huis van de 9 house, good news. This good news is so powerful, omdat this good news heeft iets mee te maken met bescherming. This good news heeft iets te maken met herboren. Oké? Je wordt hergeboren. Zeer positief. Zeer positief. Sommige van jullie kunnen komen achter dat je bent ook zwanger. Maar dit is een bezekerd kind. De kind gaat worden bezekerd en ook beschermd. Zijn hele leven. Dus als u bent een STEENBOK en je bent zwanger, ga de kind niet gaan een abortie doen, omdat dit is een gezekerd kind, oké? En deze kind ga je helpen in je leven. Dus laat geen abortus, alstublieft. Dan we zien beoordelen. Positieve nieuws komt over werk als jullie was op zoek naar werk. Positive news as jullie had some sort of a work conflicts. Positive news omdat de situatie wordt opgelost. Okay? Moeilijkheid is hier voor een vis, kreef of scorpion. Nou, deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 25. 18 en 25. En de situatie is dat misschien 18 en 45. Het is niet goed. Je wint een rechtszaak tegen deze persoon, omdat mensen is nou van op de hoogte en krijgt zoveel inzicht
over wie deze person is en wat is gebeurd. Dat heel veel van jullie is zo blij dat deze situatie is nou opgelost of bekijken. Omdat het is een situatie dat jullie steenbok zitten hommen voor jaren. Iemand zit iets niet goed. Iemand doet iets dat is niet boven water. Iemand creëert chaos voor jou en je leven. En eindelijk, dus emotional situatie. Er is een verkering. Als je bent in een relatie met een scorpion of een stier, een kreeft, er is een verkering met deze mensen. Oké, als jij hebt zoiets als, ik heb me vermoeden. Ik vermoeden iets. Oké, er is een verkering. Heel veel van jullie behind ook de relatie met de ram. Heel veel van jullie behind ook some sort of moeilijkheid surrounding geld. Oplossingen komen voor een problematische situatie met een tweeling. En dat is best wel goed. The outcomes that komt is Jupiter in weeskal. En dus Jupiter in weeskal is dat een eind komt. Oké, omdat zoiets als deze persoon komt achter die crave, wat een crave heeft gedaan en stap weg en zegt nee, dat was niet goed. Oké, dat is iets wat je moet know. En je ziet, heel veel mensen zien de veer van zware als rust. Deze veer van zware is dat je bent beschermd. Je ogen is nou open. Je recognize dat there is corruptie. En het is een situatie dat heel veel van jullie was gewoon geblind en hebben niet gerecognized dat daar zijn corruptie. Daar is corruptie. En het komt vaker nou in Nederland en heel veel mensen gaan zien dat corruptie is echt in Nederland. En het is een situatie waar komt het nu of was het daar altijd? Oké? Maar instability, conflict thuis. Weet je, mensen is niet blij en creëert gewoon chaos voor jou. Oké? En een groot beoordeling aan iets wat je vrienden en kennis heeft gedaan, waar je komt boven water. Oké? So, instability voor een ram en een Leo. Echt. Deze ram en Leo, het manifest. En whatever die het kan manifesten. En profiteer. Manifest van iets. En profiteer van iets. En het is nou tot het eind gekomen. Oké? Je eindement met positive news. Jupiter is in Libra. Je win een situatie over een weeskal. Dat was karma. Je win een situatie over een vis. Dat was karma. Oké? Maar het is positief. En zeg maar dat je had rechtszaak of kinderbijslag, dat soort of ding. Je win het wel. Oké, dat is positief. Dat is absoluut positief. Dus je dames en heren, je financial moeilijkheid komt nou en wordt en is over. Oké? The best house is de vierde house. De negende house. Jouw house wordt beoordeeld maar positieve. En de house van de karma. En de house van de karma, wanneer a form of Jupiter is luck. En this luck, this energy van Jupiter, it have mee te maken met een conflict. En conflicts dat misschien u of iemand anders heeft gecreëerd, maar deze conflict is now over. Dat this is zeer, zeer positief. Dames en heren, de conflict loopt weg. Oké? Er is zoiets als, als je bent in een relatie met een ram en een stier, laat me los. Oké? De verdriet
de geheimde mens. Omdat er heel veel instability voor een kennis of een vriend. En deze persoon wil terug bij jou komen om te vragen voor hulp. Nou, dames en heren, ik zal zeggen no. En de reden is dat deze persoon is van op de oog wat hij of zij heeft gedaan. En als deze persoon heeft je zo'n oneerlijke, situatie gedaan. En dan wil ze nou terugkomen. Nou moet je opletten. Afstand houden. Accept de excuses aan. En afstand houden. Omdat als deze vriend of kennis het zo ver om te gaan een situatie manipuleren. Deze persoon heeft geen liefde voor jou, oké? Mensen die houden van jou, die wil licht op de grond om alles voor jou om te doen, oké? Dus een situatie, een family situatie moet nou worden losgelaten. En als je verlos jezelf van deze situatie, kom iets beter in je leven, oké? Moeilijkheid, kom op voor kennis en vrienden van jou. Het is niet je probleem, het is niet je moeilijkheid. Laat het gaan, omdat deze mensen had geen goede intentie voor jou. Goed nieuws, en weet je, Steenbok, en met alles daar is goed en slecht, maar met de 6 van staven en een nieuw start, een nieuw herwaardering, een herbeurt. This is krachtig. Okay, it is a positive alignment, some sort of a good news op het eind van de maand, waar sommige van jullie kunnen een promotie of extra geld voor iets. Dus iemand kun je vragen om iets te doen en deze persoon gaat je echt goed betalen. Als je het huis te verkoop, de huis wordt verkocht in deze maand. Je krijgt de full pound wat je wil. Ik absoluut houd van jullie. Er is geen vraag. Er is conflict in de situatie dat komt op, maar je lost die direct weg, oké? Er is zoiets als, als je leert iets, je maakt fout, maar je lost het direct op, oké? Goed nieuws. En ik vind de energie van de 4 van zwaarden is zoiets als sommige van jullie door een groot, heel lang rechtszaak. Het hoeft niet dat, maar ik ken heel lang conflicts. En dit is nou tot een eind. Namaste, tot volgende keer.